Welkom bij Netgear en leuk dat je kijkt. In deze aflevering van Netgear Tips en Tricks gaan we het hebben over de positionering van de Netgear switches via de bijbehorende categorieën. Als SE begin ik de Switching Essentials training, na de gebruikelijke voorstelronde, altijd met een introductie van ons switch portfolio. De uitleg die ik je nu ga geven is precies dezelfde als op de eerder genoemde switching training en geeft bij mijn cursisten een goede basis voor het geval ze een switch moeten adviseren aan een klant. Hopelijk geeft de nu volgende informatie jou ook een goede basis, maar eerst geef ik je even inzage met wat ik ga behandelen. Welke achtergronden over switching ga ik met je bespreken? Eerst start ik met het benoemen van de switchcategorieën. Daarna bespreken we op basis van praktische uitgangspunten de meest gevraagde switchfunctionaliteit als basis voor het uitzoeken van een switch. Gewapend met deze achtergronden laat ik je zien welke categorie welke functionaliteit ondersteunt. Ik schat zo in dat deze achtergronden uit de praktijk je een stuk verder zullen helpen bij de keuze van een juiste switch. Laten we als basis eerst even kijken naar de 4 switchcategorieën die Netgear kent. De eerste categorie zijn de onbeheerde switches. Een gradatie hoger hebben we de plus switches. In het verlengde van deze categorie liggen de smart en de smart cloud switches. En weer een niveau hoger hebben we de managed switches. Relevant voor de eigenaar van de switch is dat deze switch passend is voor zijn specifieke netwerksituatie, wat uiteraard een beter uitgangspunt is voor de keuze van een passende switch. De juiste keuze hangt namelijk af van een aantal factoren, waarvan de eerste 2 afgebeelde onderwerpen de basis zijn. Het spreekt denk ik voor zichzelf dat je geen budget switch kiest voor een grote netwerkomgeving, omdat de switch eenvoudigweg niet voldoende resources heeft, of het tegenovergestelde, een switch met veel high-end functies voor een kleinere netwerkomgeving, omdat je dan echter veel te veel betaalt voor de functies die je toch niet gaat gebruiken. Of ligt de waarheid ook hier ergens in het midden? Want ook in een kleinere omgeving kan het zo zijn dat er naast de 2 bovenste aandachtgebieden zwaardere eisen gesteld kunnen worden aan bijvoorbeeld beveiliging of redundantie. Een belangrijk ander vergeten punt is vaak onderhoudsvriendelijkheid. Is bijvoorbeeld de management interface eenvoudig te bedienen? Wordt de firmware van een switch regelmatig onderhouden? Is deze firmware snel op te zoeken en vrij te downloaden? Is er online documentatie beschikbaar? En zijn er andere vormen van support beschikbaar? Allemaal zaken die leiden tot een goede of achteraf nare ervaring. Meest gevraagd is Virtual Local Area Network ondersteuning, afgekort met VLANs. VLANs maken het mogelijk om een switch virtueel op te delen in kleinere switches die van elkaar geïsoleerd zijn. Het doel is het isoleren van netwerkverkeer, bijvoorbeeld VoIP en Office verkeer, zodat de werking beter gegarandeerd kan worden, of het isoleren van een gastennetwerk ten opzichte van een bedrijfsnetwerk, zodat eventuele bezoekers toch van internet gebruik kunnen maken, maar niet op het netwerk van de organisatie kunnen komen. Denk hier bijvoorbeeld aan de eisen gesteld door de AVG, oftewel GDPR-regelgeving. Als tweede functie op de lijst staat LSCP, oftewel Link Aggregation Control Protocol. Met LSCP kan je bijvoorbeeld een server, een NAS of een andere switch met 2 of meer kabels aansluiten. Dit heeft als gevolg een snellere verbinding tussen deze netwerkdevices. Daarnaast wordt LSCP vaak ook voor netwerkredundantie gebruikt. Als je meerdere VLANs hebt en je wilt dat de netwerkapparaten aangesloten op beide VLANs met elkaar kunnen communiceren, dan wordt er bij kleine netwerkomgeving meestal de aanwezige internetrouter ingezet om het verkeer tussen het ene en het andere VLAN af te handelen, in jargon te routeren. In sommige situaties komt het voor dat de internetrouter hierdoor te zwaar belast wordt. De oplossing is dan om de eerste netwerkswitch, die direct achter de router aangesloten is, in te zetten voor deze taak. Voor zo'n centraal opgestelde switch wordt vaak de term core of spine switch gebruikt. Voordeel hierbij is dat een Netgear switch met VLAN routing deze taak makkelijk aan kan en zo houdt de router meer resources over. Nu we het toch over VLAN routing op een switch hebben, dan zien we dat standaard de toegang tussen de VLANs open staat. In sommige gevallen is het wenselijk, maar in andere gevallen weer niet. Wil je het verkeer tussen VLANs reguleren of afschermen, dan is dit te beïnvloeden door zogenaamde access control lists. Alhoewel je deze access control lists meestal bij middelgrote en grotere netwerken tegenkomt,
zien we al een tijdje de trend dat deze filteroplossing ook toegepast wordt bij kleinere omgevingen. Voor het lokaal monitoren van een netwerk wordt veelal SNMP gebruikt. Het Simple Network Management Protocol is een standaard waar veel netwerkmanagement server applicaties gebruik van maken. Voor netwerkswitches die SNMP ondersteunen, is er een zogeheten MIP-file. MIP staat voor Management Information Base. Hierdoor kan een switch worden uitgelezen en kan een signalering plaatsvinden met betrekking tot de status van een switch. Het inrichten en onderhoud van een SNMP-omgeving is echter wel een tijdrovende bezigheid en meestal wordt SNMP toegepast in een omgeving waar dedicated personeel aanwezig is voor het beheer van het netwerk. Als er een eis voor netwerkredundantie gesteld is, dan wordt er meestal gekozen voor de Netgear M4300 switches. Deze switchserie ondersteunt een oplossing die stacking heet. Stacking is bij Netgear het samenvoegen van meerdere switches, waardoor deze stack zich gedraagt als één logische switch. Als we deze Netgear switch stacks onderling met LSCP aansluiten, dan ontstaat er een kosteneffectieve redundante oplossing met een hoge netwerkperformance tussen de switches. Als laatste het RGMP-protocol, of vanuit geschreven Internet Group Management Protocol. RGMP heeft alles te maken met het effectief transporteren van audio- en video multicast signalen over IP. Heb je wel eens gehoord van RGMP snooping? Waarschijnlijk wel. Misschien in combinatie met een KPN Xperia box. Waarschijnlijk ben je in die situatie achtergekomen dat je RGMP snooping nodig hebt op je switch om alles goed te laten werken. RGMP snooping zorgt ervoor dat een zogeheten multicast AV-stream niet naar alle poorten van je switch doorgezet wordt, maar alleen naar de poorten waarop een AV-decoder is aangesloten en waar te kennen gegeven is dat deze switchpoort dit signaal wenst te ontvangen. Heeft een switch in deze situatie geen RGMP snooping support, dan worden alle switchpoorten ondergesneeuwd met data en daar zitten de andere aangesloten netwerkapparaten niet op te wachten. Voor degenen die meer over deze materie willen weten, hebben we nog een aantal opgenomen webinars ter beschikking die tot in de details ingaan op de wereld van AV over IP. Nu even tussendoor naar de UMNS switch categorie. De UMNS switches zijn plug-and-play en hebben zodoende geen management interface. Voor het installeren van UMNS switches heb je geen networking expertise nodig. Zolang je een Cat6a kabel gebruikt voor de aansluitingen tussen de netwerkapparaten, dan kom je in de praktijk een heel eind. In deze video laten we deze categorie switches verder buiten beschouwing en gaan we dieper in op de switches die een management interface hebben, vanwege het onderscheid in functionaliteit tussen deze drie andere switchcategorieën. Hiervoor ga ik deze categorieën bespreken en plaatsen binnen dit assenstelsel. Verticaal zie je de as met functionaliteit en hoe hoger op de as, des te meer functionaliteit. En horizontaal zien we de waarde opschalen van een kleinschalig tot een grootschalig netwerkomgevingen. De eerste eenvoudige beheercategorie netwerkswitches is de Plus-serie. Het beheer van deze switches is mogelijk via de internetbrowser, zoals Firefox, Chrome, Edge enzovoorts. Omdat deze switchcategorie minder functionaliteit heeft ten opzichte van de switches uit de hogere categorieën, heeft deze switch een vereenvoudigd management interface wat de installatie een stuk eenvoudiger maakt. Uiteraard worden VLANs ondersteund en is deze switchserie uitermate geschikt als spin in het web voor kleine kantoren, thuiskantoren, winkels, magazijnen of voor de veeleisende thuisgebruiker. Ook zien we deze switch toegepast als zogeheten edge switch bij de wat grotere netwerken ten behoeve van het voorzien van extra netwerkaansluitingen. Ook is er bij deze switchserie ruime keuze met betrekking tot het aantal poorten en voor alle huidige PUW-standaarden van PUW tot en met PUW++ hebben we verschillende modellen beschikbaar. Gaan we door naar de volgende categorie. De Smart Serie switches. Deze switches hebben wat extra functionaliteit ten opzichte van de Plus switches. Een aantal switches uit deze serie zijn ook in te stellen voor Netgear Inside Cloud beheer, waardoor deze type switches ook op een veilige manier remote te beheren zijn. Voor Inside beheer heb je buiten een Inside abonnement toegang tot internet nodig, een computer met een browser en of een Apple of een Android smartphone. En verder heb je niets extra nodig voor deze vorm van remote management. Wil je geen Inside Cloud management?
dan laat je Insight-instelling in de webinterface gewoon uitstaan. Overigens is de oplossing van de Smart Switch door Netgear uitgevonden en ontwikkeld en zo als eerste op de markt geïntroduceerd. Komen we tenslotte bij de categorie Managed Switches. Netgear Managed Switches zijn een goede oplossing als je een omgeving hebt waar meer geëist wordt op het gebied van redundantie, performance, als switch voor iSCSI storage of voor specialistische toepassingen als bijvoorbeeld multicast audio-video. In het kort samengevat, meer functionaliteit, meer aansluitingen en hogere snelheden. Managed switches zijn ook met een browser te beheren, met uiteraard dezelfde webmenustructuur als bij de smart switches. Dus de leercurve voor deze installatie is zeer laag te noemen. Daarnaast beschikken deze switches ook over een CLI, oftewel Command Line Interface. Dus ben je als netwerkspecialist gewend aan iOS, dan kan je deze categorie switches ook via een terminal emulator en commando's beheren. Zoals eerder verteld zijn alle huidige switches uit deze serie sterk gespecialiseerd voor AV over IP multicast networking en hebben we als Netgear een sterke samenwerking met nagenoeg alle toonaangevende AV-fabrikanten, met als doelstelling om zo de configuratie van AV over IP switching sterk te vereenvoudigen. We hebben als Netgear voor een groot aantal switches uit deze serie een speciaal voor AV over IP ontwikkelde management interface ontwikkeld. Deze interface bestaat uit selecteerbare profielen voor de meest gangbare AV over IP oplossingen, waardoor tweaken en tunen niet meer nodig is en zo een enorme tijdswinst geboekt kan worden tijdens de installatie. Zeker in de AV-wereld, waar je vaak met deadlines zit, is deze ontwikkeling een gigantische verbetering. Nu zijn we weer terug bij ons vergelijkend assenstelsel. Laten we de gebouwen maar eerst eens vervangen voor euro's, dan krijgen we een duidelijker vergelijk tussen prijs en functionaliteit. Ook plaatsen we de afbeeldingen van de switches even op de juiste categorie en positie. En gaan we door met het projecteren van de eerder besproken functies. Zo kan je in één oogopslag zien door welke switches bepaalde zaken ondersteund worden. Laten we beginnen met RGMP snoeping. Deze functionaliteit wordt bij veel kleinere netwerkomgevingen gevraagd, vandaar dat dit door alle te beheren Netgear switches wordt ondersteund. Laten we ook eens even kijken naar ondersteuning voor VLANs. Zoals je hier ziet wordt deze functie door alle te beheren Netgear switches ondersteund. Komen we aan bij LSCP, de methode om switches met een hogere snelheid te verbinden. Hier zien we dat uitgezonderd de onderkant van de plus switches LSCP wordt ondersteund en hierdoor is deze functie breed beschikbaar. Hiermee hebben we de belangrijkste basisingrediënten benoemd en zien we dat we ook met relatief eenvoudige en betaalbare switches een betrouwbare en functionele netwerkomgeving kunnen bouwen. Verwacht je meer functionaliteit, dan kan dit uiteraard ook. Heb je een SNMP server, dan zijn alle smart en managed switches uitleesbaar met SNMP. Kijken we naar VLAN routing en met name naar statical routing, dan zie je dat vanaf het midden van het smart switch segment statical routing beschikbaar is. Overigens, statical routing zijn handmatige routetabellen die je binnen een switch kunt ingeven, door ons vaak aangeduid als L2+. Ook de ACL-functie om netwerkverkeer tussen de VLANs te kunnen filteren is beschikbaar op alle Netgear switches die VLAN routing ondersteunen. Ben je op zoek naar dynamic VLAN routing, ofwel switches die een dynamische routering kunnen maken door middel van protocollen, als bijvoorbeeld RIP, oftewel Router Information Protocol, dan kan je terecht bij onze Managed Switch serie. Ook heeft de Managed Switching serie een speciaal door ons ontwikkeld protocol genaamd IGMP+, waarmee we het zeer eenvoudig maken om AV multicast streams over meerdere switches door een netwerk van AV-decoders en encoders verspreid over meerdere switches te sturen. En tot slot de mogelijkheid tot stacking met onze M4300-serie. Wil je meer weten over stacking? Lees dan even mijn blogs op innovatie.netgear.nl of zoek via Google naar wat verstaat Netgear onder stacking. Omwille van de tijd ronden we maar snel af met wat tips en tricks. Heb je direct hulp nodig bij het uitzoeken van een switch? Neem dan eens een kijkje op https://selector.netgear.com. Een centrale bron voor alle informatie is support.netgear.com. Vul je daar het type nummer van je switch in, dan vind je documentatie, eventuele drivers of software, firmware updates, tips, frequently asked questions eenvoudig terug.
Uiteraard zijn onze switches energiezuinig, is de schaalbaarheid groot, hebben we een zeer breed assortiment, dus de keuze is reuze. De eerste 90 dagen na aanschaf heb je de mogelijkheid op assistentie door de helpdesk bij installatie. En optioneel hebben we supportcontracten tegen scherpere tarieven voor het geval je 24/7 onze assistentie nodig hebt. Ook met de garantie is het prima. 5 jaar voor de Plus en de Smart switches en een limited lifetime garantie voor de Managed Switch categorie. Ga naar Swiss Effect en valt deze onder garantie, dan sturen we je de volgende werkdag een vervangend exemplaar toe. Hiermee zijn we weer aan het eind gekomen van deze aflevering van Netgear Tips en Tricks. Heb je suggesties voor een nieuwe blog, vlog of webinar? Laat het mij gerust weten. Met deze input gaan we weer aan de slag voor nieuwe op jou gerichte content. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-sales vragen ook bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail. Voor het verkrijgen van aftersales support kan je terecht bij ons L2 supportteam in Ierland. Hier zijn voldoende Nederlands en Franstalige aftersales support engineers aanwezig om je verder op weg te kunnen helpen. Heb je commerciële vragen, dan kun je uiteraard terecht bij je vaste contactpersoon bij Netgear. Heb je deze niet, neem de contact met ons op via een e-mail naar be of nl.rapidresponse@netgear.com. We zien je vragen graag tegemoet. Ben je op zoek naar nog meer achtergronden? Neem dan eens een kijkje op onze site innovatie.netgear.nl. Op deze site vind je achtergronden terug als blogs, vlogs en verkoopacties. Ook kan je aangekondigde webinars en de opname van voorgaande webinars terugvinden. Hiermee zijn we weer aan het eind gekomen van deze aflevering. Maar ja, nog lang niet aan het eind van de door jullie gestelde vragen en onderwerpen voor onze rubriek met tips en tricks. Hou zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor meer nieuws. En heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker even op de like-knop. Bedankt voor je interesse en tot de volgende keer.